Wil jij werken als verzorgende medewerker of huishoudelijk hulp? Heb jij niveau 1, 2 en 3? Schroom dan niet en mail je cv naar info@bernadettazorg.nl. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Culturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan! Goeiedag kijkers, mijn naam is Valentino Landveld. Dit is Culturu TV. Today we go baka in gesprek met een welbekende Keneth Rees na lange tijd abrada dorobaka. We apamtje gesprek naar omtrent de nieuwe ontwikkelingen die plaatsvinden in Suriname. Dus blijft u kijken, blijft u volgen. Wij komen zo bij u terug. Zo, ja ude nanga meneer Keneth Rees, fos ugo in een gesprek, fos ugo in een interview, we mek abardesma wan sweet odi. Ja, goed, ja, na bakan net, ja, net in de doorrit, met bar alasma, stranang dorose kondre, de bradanga safuni na dorose kondre ook toe. En voor namku, de bradanga safuni na brokopondo, en bar de sweet odi nanga wa, ja, wan kraka baka ook toe, ja man. Oké. Dat we beginnen direct, want na lange tijd ushi baka. Dat we beginnen na atori voor SVB. Sana een verschil zei je in SVB no de voor 2 jaar geleden. Nanga no. Wat je ziet dat bepaalde sani event precies in SVB. Sana heel mooi. Sa ik kan beantwoorden op een vraag dat. Luko SVB toch? Temo tak abra SVB. Dan me sami kan tak omdat die ik ben de lid als vereniging, club daarbij. En ook toen ben ik de lid als bestuurslid via de Parasportbond. En een ervaring heb ik naar SVB. If de man die zich doen daarbij als bestuur, onder leiding van meneer Krishna dat, toch? A voetballerij voor nu no make one stap, one visie. Omdat hij een probleem voor SVB, na de man een probleem de. If you look at talent, say wat alone to in a kondre ja brada. Dan je vraagt je af dat jong, we gaan play naar Guyana, Solisi, Welasi, we gaan play naar Kayan, Welasi. Omdat samsa, a motivatie no de in de boy, accommodatie no de boom. Ik vind dat ik geloof dat man investeert in nationale voetbal. FIFA ik de man money, maar na Samsa ni baka, na de Sam ook de baka, zij draaien kondre, zij een groep, een gang, dat ik geloof een gang voor VAP daarbij. En dan zeg vast van de mij draai kondre, dan zijn ze even naar SVB daarbij. Me begin dan op een toepje maar naar Saron, abrabroki Saron daarbij bij brouwerij, Lewin school bij begin train, ja, met je dan go play naar sauces, pipelen mini aspi, u begin play. Te de matak de boy ko begin, schrijven in de SVB. Doe schrijven in de SVB brada, SVB moxie naar de begin club. Zet chucha yon tak yung if una op team in hoofd mag dat una maar doe mee moro. Maar dat if you nou moeder organisatie you see a talent sami abi tak de talent sa dape if you tap de boy sa op sanga de boy sa op sa crimineel de motor ook terwijl you SVB moeder organisatie you moet creëren want tak yo oké transfer Robin Hood Leo Victor forwards is abi toch. Maar dan look at oké, Fouka je hebt ding. Dit team in de ghetto, Rangu, Flora, Abarabroki, Beekhuizen, is dat toch? Maar ze dat mij doen, mocht ze naar de man dat de biggie club, dat de mij zegt dat je broken de team club, voor café de speler. Ik raad dus, aan ontwikkelen no, het moet eerder hadden geweest. Ik raad het hem eerder. Ik raad mijn breedte tak no tak jong, want toen maar oppo, want toen maar ai oppo. Voor nakasan broko dape, want meer dat je een voorzitter of schrijft verkiezingen uit bij SVB. En ik hoop dat je de massas naar bakken de man die zo wat meer dat ik na de map 36 steno no. Ik hoop dat ik attaan zo goed door dat je want er winti ka wai na SVB dat je dan bijna even boy via playbal ja dat is sport. Ben je in een sport in Suriname.
Omdat if you look at the man investeren in sport. En ano regering is wang. Tal van regering is apsa. Ik raad het ook. Investeer echt in sport. Oké, vorige regering want to voetbalvelden Mickey, want de massa niet, maar het is nog niet aan doro, het is amus doro. If you look at doro say kondre, sa sport e do giwan kondre brada. If you look at the talent sa abi. Tok, de bereket ak boy sang. Ik zo lees me mop of afobaka. Oké, me vergita a boy in Engels, ama golon een marathon naar Nederland en ama behaal in dit duizenden ma. Bisa van Amadori na top 30 volgens mij van mijn boom. Wins Amadoro in de eerste top 3. Maar tak voor de 15.000 massa bij Dape, Amadori na top 30. Dan heb ik go lukken suma go ontvangen man na sanderij. Ama man en familie go ontvangen man. Voor prestatie sama liever, ama man ontvangen man. De vraag efter je, maar gisa je sport. Want die go londape, die go play basket, of die go swing. Nasrana vraga, inab igi vraga toch? Nasrana vraga, you ochari. Maar if sarana zelf no snap na you baka. Toch? Te wetak sarana, we butak yung, we go luku tak tap lanti gebied. Isabi toch? Sowieso a kondre als individuals ma snap na you baka. Maar lanti srefi brada. Pas baka di, misap suma go interview amang, baka one time mishi minister Ero nga naman may kwa mo ibrom si hulde kama nga sa mate salat a prestasi sama liever dape tok iben de mamem ko ontvangen man enough me ketum si bigi ma me kwa gebatak yung want to mago ontvangen man a liever prestasi we kom bakata patori voor SVB dus SVB a hernis dat moes ruim op dan bedenk je taki en massa moest doen mee in het bestuur. Na massa tunes affiniteit naar voetbal. Massa ba atigya sport. Massa playbal. Ik raad het ook. If you look op bepaalde club in het buitenland, je staat jong. De trainers aan playbal, im look dat de maat altijd op succes. Omdat ama playbal, ama sab sana sport. Ama sab fam go pam go taking. Maar if je go poto ama gewoon, ama umekasango fa ama look fa money en dat heb sa. Dus, zoals ik tap naar pisati, me volg social media, me show een foto en sorry voor Clarence Dorf. Dus, me denk je, even aan de werkelijk zo, dat me begi alle de vereniging, zijn die aangesloten, de lidbonden, zijn die aangesloten naar SVB. Tak te ayuru odoro voor a verkiezing o hori if de mawani asrana voetbal kring tapa more hila for want luko no sarana e play sana dina a CONCACAF Nation League toch u play 1-1 yan nga Jamaica u go dape u last 3-1 okay unog ba ite isabi to gaan door bakar we play nga Mexico toch if de mawanta ki yung asrana fraga musuwai wan lazy in een week, dan make de maar ruim de man is op. Zo groef met hem, make de maar ruim de man is op. Lek sami verstang na Clarence Dorf, a tegenpartij opus kafesi, dan met actie de man alle de lidbonden voor stem, voor jepi, we gaan veranderen kom. Dan heb je dat nu wat tapu voor SVB. Oké, en a regering sas dono node, je ziet aki steeds in mij beloof. Die society, dat society, maar je zit aquí, asan eguanga langa. En ook to de smana brokopondo, e vierde ook te verlaten, omtrent a wateroverlastprobleem dape. Sana you bevinden voor a pistor disi. Brada itakwa mooi sani. Volgens mij kon na 2 jaar santo ki Brunswijk. Dan you angi piki tapu a pisatia voor de smana brokopondo. Even taken kring, a regering disi, you kan verwacht voeren voor de man. Omdat de man na visie, de man na beleid. De man is de man moest doen. Ik raad het omdat hij, if you look at things asamsa, na broke pondo, dan at things de man verklaar apprecie als raamgebied, dat de juristen een beweging moest website hebben. Je staat hier de man, Libi des maar gewoon aan de lot over.
Ja, dan maar liefde is maar gewoon aan de lot. Maar disi, nou een eye-opener, ik des maar voor dappen. Des maar voor brokopondo, voor shi, mek de mas mek uit zijn verschil. Suma een mening aan ding, suma een mening aan ding. Toch? Terwijl we het about brokopondo, dan, if me hebben boom, ze hebben na 2 weken of 3 weken geleden, Stefan Sang, lid voor het parlement, actie, wat money, gebrokopondo. Tak me klanti potong, want deel van money sa staatsolie, sa de mai taki, mek a blunder of mek a fout, to. Stefan Sang actie wat money, tak yo zeggen sa regering, pot amon dat wan segi gebrokopondo no. Da if you look mi brada, sma sang abi a roots voor des man na brokopondo. En ano 1, ano 2, na omeni. Dok? En no mi verstand, zei de, a voorzitter voor ABOP, betaki, en fractie, en sabi, precies, wat de fractie is stem, en fractie is stem, in opdracht. Ik me vertalen en boem. Dok? Dat is shitaki, dat is maar voor brokopondo mo shitaki, yo egisma, zelfs dondap in het parlement bigi of kondre. No e bahatig jubalang. No e bahatig jubalang. Omdat die in disi, da une luko politieke kleur moro. Da une luko tak na NDP of na VAP of na ABOP of na PL. Nee. Feit is dat die Stefan Sang actie. Wa money, gides madape. Dan, me vind dat dan VAP, mine luko de mandati. Da ABOP, a fractie voor ABOP, bem grabe na tu anu. A fractie voor ABOP, bem grabe na tu anu, tak ayong uno be shen so fara, of uno be denken so fara, of uno baba ede voor denken so fara. Igrabu, tak yung toch oppositie de, sa e mening na volk. Kon na wa voorstel, wa motie of sa, vergeet even sa demang, bij die en baka, maar dan je shitaki a fractie voor ABOP, VAP, dus a totale coalitie, regering sa tak yung efedja volk, de maar stemming tegen. En ano gewoon stem tegen, nang show, want a dames ang, vergeet van a mevrouw dat ding, a parlementariër, tak anay woko, maar te bar anay woko, ano NDP you do. Te bar anay woko, ano Bouter so you do. Te bar anay woko, ano Stefan Sang you do. Of meneer Parmeser, of meneer Ashwin Adin, of meneer Bouva, of de man voor BEP. Igrabu. Na desma voor brokopondo you kiri. You egisma en moro valk baka a mevrouw dati is afkomstig van brokopondo. Igrabu. Sampi. Na brokopondo. Atra parlementariër voor Sarah Creeks don dape ook toe. Na brokopondo. Dan mi hoop dat ik desma voor brokopondo vanaf Marcel Creek go met Aladdin Klaas Creek, Balling, Company, go van de Afobaka Bronsi, voor make de match taki de man voor ABOP, no de voor jep bus kondre. No de voor jep ding, de man a show. De man voor ABOP, no de voor jep bus kondre. Of, de man praat aan het toeberen. Omdat hij, if me maar herinnerde me ete, wa organisatie de Maron Kompas. Leo Brunswijk ben ik naar voorzitter voor Maron Kompas. En Maron Kompas dat wat aki sa je pite buskondres ma, a buskonde gemeenschap ab een probleem, dan Maron Kompas ko in. Maar pe Maron Kompas de no die brokopondo sungu. Of Maron Kompas nagi Maro Wena Wang. Kan de dati. Tak Maron Kompas ne tergi asara makansgebied. Igrabu. Dus ik hoop dat ik maar opo taki a politieke partij ABOP. Eigenlijk aan een politieke partij maar tegen eerlijk. Wat een politieke partij toch?
Een politieke party dat ik na allemaal meningen tel. Aan een one-man show. Want zijn vice-president, zijn excellentie, want allemaal lopen in dat hij. Zijn excellentie. Allemaal lopen in dat hij. Zijn excellentie. Taki. Dat één bepaalt geen fractie per een fractie is stem. Dat ik kan verstaan dat ik daar een politieke partij moro. Dat is een one-man show zijn maar etaki. Ik rabu. Waardoor je ziet aan niveau ook toe. Je ziet aan niveau ook toe. Van de parlementariër voor ABOP. Ik gedrag de schrijven in het parlement. En ik ga beginnen sampi. Huur. Kanape. Ik voor een man dat sa politieke inzicht naar een politieke scholing. Dat meneer Belfort. Meneer Belfort staat al een aantal jaren in de politiek ba. Is geen fractieleider van de ABOP. Kanape Sako is de fractieleider. En nou, daarom heb ik me verstaan, zij de voorzitter voor ABOP, tak asandati. Dat na één fractie, één fractie, de zeker dat jong, één fractie stem, omdat die de pilon zijn maar pot dape. Zijn alleen maar pilonnen. De voorzitter taki, man af de dape, me de zeker man af de dape, maar de massa is zo'n wet op behandel. Van mij te telefoon dan maar bel, wordt het gedaan. Ik rabu. Dus dat nap is voor brokopondo. Maar me begi des maar voor brokopondo dat je make de op de ai. Gado je hebt ding. A regering is no je hebt ding. Maar make de op de ai luku begi. Gado je hebt ding. Gado je hebt ding. Maar de na verwacht tum si voor a regering disi. Dat nap is voor brokopondo. Oké, ik ga naar apis voor parlement. Misschien was een event precies op social media. Als het waar is, weten we niet. Na de massa op dat na AC in een parlement. Want dan dit op social media, rond het op social media no de tak de man voor meneer Belfort in een parlement. Fa je zo'n tori, sana je bevinding. Luko, toen ze diep in no go in tori dat omdat hij ABOP aangelegenheid. Maar wan pisami kan je aantaki omdat hij geide de man voor meneer Belfort omdat hij meneer Belfort na een probleem gide man meneer Belfort doe aroko lek fa amus doing lek wa parlementariër omdat assem Belfort disi precies ama beri geri tijdens regering bouten sa adin dat was hij goed dat maar beboom en die ama leven kritiek no. Je zei, me volg DNA. Maar eerlijk gezegd, tijdens maar voor oppositie en leg uit. Dan kan ik go drinken graswater of ik go doen wat sani. Ten meer want trasten dat me want ze hebben niet te veel in te brengen. De man vooral even een fractie naar de man voor ABOP. Ze zijn daar alleen om te stemmen. Een hele fractie voor ABOP dat je voor stem noemen. Ik had het ding. Allemaal dat je voor stem. Ik rabu. En daarom heb ik de mij fight meneer Belfort. Moro diepi, dat nou intern zijn persoonlijk aan de, dat ik me niet bemoei, maar qua totaliteit zou we lukken, omdat hij amang echatori kadoro, amang takatorek fatori de, amang doeroko lek een parlementariër, want lek parlementariër je legt wat eet af. Ik rabu, a volk moet je dappen. Dus we lukken van mij aan mijn pak uit. Oké, meneer Keneth. Tot laatst, we gaan ook toe. Dat is een vraag. Je hoort vaker, er is geen geld. Die ziet dat die omensans je de mannen maar je brokopondo bepaalde districten hebben problemen ook toe. Er zijn geen financiële middelen, de mannen maar je pisma. Maar je ziet dat je een president in reizen. En ze merkt op ook toe dat tapa achterterrein voor een presidentspaleis bepaalde activiteit event presi. De mij asfalteer, container en meki. Je kan de sabi of je hier een schets sang na een bedoeling, sang of een presi, dat de mij asfalteer, zet a plein kong en uur of bij om een container poti, tap a achterterrein voor a presidentspaleis. Le feit dat je dat ja mooi. Men denk een bedrijf sa failliet. Een bedrijf sa na apmoni, een bedrijf sa failliet, een bedrijf sa boroko. Na lekfa de ma betaki
Staatkas legi. Igrabu. Staatkas legi. Maar. A staatkas legi. Maar if you look at the sunset sign na kondre. If je de bedragen. Sa de mij fromu. Tradis. EBS. Je hebt gewoon 5 miljoen daar tori tak dape. De heer baka. Santi tori baka na saramaka. Bruskutter tori. Bruskutter fu 18 dusung. E bugi 70 dusung. Igrabu. Dus. Asan fu. Arregeren die si. Lek feit dat je misef si de container. En de container staat er aan het toesensie. Igrabu. En een container samen zit nou hier kantoor. Ze de mij zitten in de achtertuin ja voor een paleis. Maar ook toen zit ik jongen de mij asfaltera apis voor presidentieel paleis. Maar om een wagi rijdape. Om een wagi rijdape. Altijd de mij met gebruik van passie dat die. Toch? Dan liever ik ben mee bij Italië. Of Chongalanga. Go. In plaats bij lab. Olo. Pot strategie olo. Da amoni sa je payamanja. Dan mek amago lap een piswan toepassie. Sade. Niet gangbaar. Igrabu. Dus arregeren die zie. Moet je eerlijk. Dus de man die zie. Minus op. Va. Of soort systeem. Van hem kan de man die zie. Omdat hij lukt heel beleid voor de mas naar beleid. En eerlijk gezegd, daarmee tegen de mataki. A kondre, de stuurloos. Zomaar ne bribi naf bribi. A kondre, de stuurloos. Want de man is op soort de man moest go. Alla lees mij kon gaan tralei. Of de man kon gaan tra smoesje. En no mistak jong. Trama in een coalitie. En ik des aan over ook toe. Igrabu. Dus, suma na aifushi. Dan is het washiara. Oké, tot last kan die wan baron small odi of i apwang motivatie na de jongeren ook toe. Wat je ziet ook nodig, a jeugdcriminaliteit is stijgen en asan ne wandel tussen de jeugd ook toe. Sana je laatste woord. Volgens mij gaan naar actie voor dat. Want me volg misschien wel mij leggen toe jari Santoki Brunswijk regering, toch? A regering die zie is het duidelijk dat de man kon die den schreefie, de familie, dan de man salon toe ding. En met een actie, a regering die zie dat jong, make de man elkaar NDP nemen, omdat de man is nog maar even naar NDP. No ABOP, no VAP. Voor de geschiedenis van NDP schrijven in positieve zin, sans NDP doe ja kondre. No ABOP no man doen, no doro voor doen eten, en de man hebben insect, de man hebben afvisie, de man hebben denki. VAP ook toe. Ook toe, no doro NDP baka voor toe. Omdat if je luku, bouwpassie, bouwosso, projecten, broki, ja, gezondheidszorg, luku des mij naar binnenland. De even takken kring, zonder voor skepi, voor meki bari, toch? Dat is mijn bigitair no. Maar dat batterij veel low era. A batterij veel low. En mijn bigitair de projecten voor NDP. Dat net ook voor 2010 kom ik 2020. Wat ik daarvoor ook toe. Pemba doti. Ik raak het ook. Bruinsilbe dape. En na zijn front regeren, maar alleen dit aloisi drai. VAPK ook toe. De masap krabita anu. Alles aan de mij broko. Luku passie doti. Alles sansang mopo uit de regering bouwten ze. De mij liep mekasan broko, mekasan vernietig. De man is vast. Maar de man is vergeten. Taki. A volk en luka volk en shi. Toch? Zij de. Je kunt de man voor de belachelijk. Want voetbalveld naar Beekhuizen. Want voetbalveld naar Beekhuizen, sabe setik ba. A voetbalveld bij setik ba, renovatie bij vinden plaats daarbij. Dan ben je toe clown. Toe clown en play. En playbal daarbij, dat de molleibal. Dat was een kunstveld voor de vorige regering. A watra fabriek sa op na Kommerwijnen. Na vorige regering. RGD Kwarasang. Peston bij Harik, van vorige regering. Maar zij in de koesta dat, zij in de tak dat.
Dus dat boem wel. Vuur teki, de man die si no man en de man die si no ap no wang beleid voor do sang ja kondre. Na alla sanse de mai do no na sa bouten sa beset libi sa bede na pijp ba fukadoro en de man ko fado ini de mai voeren uit. Ja, dus na dat na ang pizza me wan tapu. Zo volgers en kijkers van Culturu TV, we zijn aan het eind gekomen. Vergeet niet, abonneer, subscribe op ons YouTube channel, TikTok en volg ons op Facebook. Tot de volgende keer. Suriname altijd dichtbij, je sap vato. In me ati, Srana. Suriname, Soms zie, soms sta, maar je blijft Surinamer. Misa fetigi mama Suriname, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, vaderland. Suriname is mijn vaderland. Deki Sofia, Flora komit nieuws, Bronzy Albina, ina stuur. Dape she's ana beautiful, dape she's ana wonderful. Nikeri, Koroni, komit Saramaka, Matareti Doti, komit Patamaka. Dape ego she's ana beautiful, dape ego she's ane. Waar ik me thuis voel, ook aan mato, te ook bij pleit doen. Ja, we go stuka, fuka bereik doen, maar we kom baka Srana. De voorbereid boem, oesrefe viering alibi en ijsu. Geloof me baby, het kan je geen pijn doen, hoe kom baka Srana. Vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man niet veilig staan. Zo'n rijke land, ik wil genieten van mijn eigen land. Maar het ligt niet in mijn eigen hand, en ik kan ook niet zwijgen man, yeah. Hou me bij de hand, hoe vet die baka. Ze wana trase, wan koe si baka. Hoe begi papa, hoe je si mama. Wana wanshi ya faya let die baka. Strana mushai, was pet die baka. Begi god of knapa, hoe fesi en baka. En wie si fara, maya baswaki. Tahora lobi in yuati, voor je vaderland. Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is je vaderland. Me begin te gute mi de mi wan prani tranan. Kanda no mi eli bilanga mi tangi tranan. Dat me biggest par no komita date mi greedy. Who want chins and food de chief me kanyang. En de wan sada Europa o me yari etang. Ma feel de srefi le kwanja jatrana man. Uno hor not low, tambri binu srefi. Una de westrana man. Vaderland. Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap vato. In me ati, Srana.